Helemaal mooi. Hallo, ik ben Pepijn Gunneweg. Ja. Hoi, ik ben Nienke Kalja. Hallo, ik ben Arno Bakker. Hoi, ik ben Daniel van den Duin. En ik ben Rombout Voetbal. Hartstikke leuk. Nou, jullie hebben net de première gespeeld van The Great Wonder. Hoe vonden jullie het gaan? Het ging geweldig. Ja, het was echt de beste voorstelling tot nu toe. En ja, we hebben echt allemaal heel mooi gespeeld, heel mooi muziek gemaakt. En Genoten. we hebben Helemaal genoten, mee ja. Dat vond ik vooral. We hebben genoten. We hebben plezier gemaakt. En de zaal is ook weer. En jullie zijn al een paar weken aan het try-outen ook? Of is dit... Dit hoeveel... was de 16e geloof ik. De 16. Oké, 16e 15 try-outs al gedaan. Ja, En is er dan nog veel veranderd vanaf de eerste voorstelling tot nu? heel veel. Met de eerste voorstelling is er heel veel veranderd. Toen duurde die ongeveer 2,5 uur. Ja. Maar we hebben elke dag nog weer dingen eruit, dingen erin, dingen fijngeslepen, dingen met het licht anders. Ik ben de enige die praat. Ja. Comfortabel voor ons. Dus ja, elke dag. En dat zal ook nu nog niet klaar zijn, want dat is het leuke eigenlijk van een voorstelling. Dat je gewoon elke dag nog iets kan verbeteren. Ja. En is dit de eerste keer dat jullie vieren met Pepijn werken? Ja. Hij zit erbij met jou werken. Oké, en hoe zijn jullie samengekomen? Als ik vraag mag. Nou, ik heb de voorstelling 2 jaar geleden voorgenomen om die te gaan maken. En toen had ik het idee dat ik er live muziek bij wilde sowieso. Maar ik wilde geen orkestje. En ik wilde ook mensen die lekker mee konden spelen. En toen ben ik eigenlijk... En mensen die heel leuk zijn vooral. En daar ben ik als Dat eerste is naar belangrijk. Ja. Die zijn allemaal niet geworden. Nee. Dus uiteindelijk ben ik toch voor de goede muzikanten gegaan. Dus van her en der. Arno had ik een keer in een televisieprogramma te gast. En Nienke zat bij de BZT-band. Rombout ken ik gewoon uit het theaterwereldje. En Daniel van den Duin, die is gewoon... Ik ken de Rombout. Ja, die kende Rombout weer. En Daniel is gewoon op sollicitatiegesprek gekomen de dag nadat hij afgestudeerd was. En de volgende dag had hij een baan. Ja, zo Nou, ging dat. fantastisch. Wat voor baan? 2 nutsen en een Snickers na de voorstelling. Eén grote verwondering. Ja. Top. Nou, heel mooi. Nou, ik wil jullie in ieder geval heel veel succes wensen met de rest van de tour. Dankjewel. Willen jullie nog wat zeggen tegen de kijkers van Theaters in Nederland? Lief publiek van de Theaters van Nederland, kom naar The Great Wonder. Een wonderschone voorstelling met muziek, comedy, slapstick, halsbrekende toeren en vooral heel erg om te lachen. Kom kijken naar het grote wonder. Ik hoop je te zien.